Ik ben hier in de Warande in Sint-Jansteen. Zo langzamerhand druppelt de zaal hier helemaal vol. Er is vast een feestje op stapel. Daar willen we meer van weten. Van harte welkom aan onze trouwe gasten, biljarters, bewoners van de baronie. Welkom aan wethouder Ruyssen en de dames van Hulst voor elkaar. Ik ben hier in gesprek met Mariska. Mariska is directeur van Hulst voor elkaar. Welzijnswerk in de gemeente Hulst. Dus dat betekent dat er veel meer initiatieven zijn dan alleen maar de ouderensoos. Wat moet ik me daar allemaal bij voorstellen? Wij doen allerlei activiteiten in de gemeente Hulst en vooral om het welzijn van de mensen te bevorderen. Wij zijn er voor jong en oud, dus we hebben ook een jongerencentrum in de Dullard, ons jongerencentrum de Komma. En allerlei activiteiten in allerlei dorpen om mensen te laten ontmoeten. En vooral ook het samen zijn. En dat is ontzettend belangrijk in een tijd zoals deze, waar veel mensen soms ook eenzaam zijn of alleen, is dat de essentie van onze activiteiten. Welzijnswerk, ontmoeten en eigenlijk ontmoeten door gezellige dingen te doen. Absoluut, door gezellige dingen te doen en elkaar te vinden. En ook, we zijn hier nu natuurlijk in de Warande om ook te zorgen dat de dorpshuizen echt de huiskamers zijn van de dorpen. Dankjewel. Ik zit hier aan tafel met Ingrid en Marie-Louise, de twee van de oorspronkelijke oprichters van de derde jeugd, 25 jaar geleden. Marie-Louise, hoe is het allemaal zo begonnen? Dat is namelijk begonnen bij het 25-jarig bestaan van Stichting de Warande. Toen was er een middag voor de ouderen van Sint-Jansteen met medewerking van Ambras. En dan kregen we zulke positieve berichten op en dan zeiden de mensen dat zou toch meer moeten kunnen op Steen. Ja, dus de vorige voorzitter van de Warande, die had er wel horen naar. En die zegt, we gaan dat samen eens proberen op te starten met Welzijn Hulst, was het toen nog. Ze dus de koppen bij elkaar gestoken. En dan werden er 6 vrouwen gecharterd. En daar waren wij bij. En zo is het begonnen. En zo is het begonnen. De ouderensoos. Bij een ouderensoos denk ik toch aan mannen van 75 plus die een sigaartje rokend, een borreltje drinkend aan het biljarten zijn. En vrouwen in dezelfde leeftijd die met een advocaatje met slagroom voor zich een potje bingo spelen. Klopt dat, Ingrid? Nee, dat klopt niet hoor. Dat klopt niet. Wij doen van alles, alle activiteiten. Net als bingo en uit gaan eten en hier in de Warande eten en kaarten en school. En soms komen ze voorlezen of soms draaien we een film of een muziek. Dan is er nog de link naar Hulst voor elkaar. Hoe zit dat? We zijn eigenlijk begonnen met ondersteuning van mevrouw Elve Straten. En die hadden ons in het begin heel veel geholpen, want 6 vrouwen, wij weten wel veel, maar zoiets is toch wel iets heel anders om dat te kunnen regelen. En nu werken we al jaren, maken we voor een half seizoen maken we een programma. En dan krijgen de mensen van tevoren uitgedeeld. En dan kunnen ze kijken, oh dat is leuk, en zetten ze op de kalender. Want het is niet zo dat iedere week alle aan dezelfde mensen komen. Er zijn mensen die zijn verleerd voor de bingo, er zijn mensen voor muziek. Maar de topper van onze club is wel uit eten gaan en eten in de Warande. Maar hoe je het ook draait of keert, alles wat jullie doen is voor iedereen toegankelijk. Ja, heel voornaam. Heel voornaam dat iedereen bij ons terecht kan. Ja. En de derde jeugd bestaat 25 jaar. Hoe ziet de toekomst eruit? Wij hopen nog wat jaartjes te kunnen doen. Ja, dat gaan we zeker nog doen.
We hebben nog een beetje energie ervoor. En dat er wat medewerking komt van Hulst voor elkaar en misschien is van weet ik wat. Want dat vind ik altijd wel zonde, want de mensen die vragen ook aan ons van kunnen we nog eens een reisje maken. Maar die bussen die zijn zo duur. Ik zeg dat wil ik wel, maar dan moet er toch het een en het ander gebeuren. Kijk, iedereen kan mee en ik hoor wel dat jullie nog steeds na 25 jaar dol enthousiast zijn. Dus de derde jeugd, het zal aan jullie niet liggen. We gaan nog even door. We gaan nog even door, want er zijn echt wel wat plannen. Maar we zien dat er heel veel behoefte aan is. Maar ik wil van deze gelegenheid gebruik maken om te zeggen, mensen van Sint-Jansteen, Kapellenbrug, Heikant en we hebben ook mensen uit Hulst en van Klingen. Kom een middag kijken bij ons en kom eens meedoen. Want het is zo, al de ene keer geweest zijn, gewend zo fantastisch. Die mensen uit Hulst, die waren de ene keer geweest, zijn zo gezellig. We wisten niet dat het bestond. Kijk, dit gezegd hebbende, dames, ik wil jullie bedanken voor dit gesprek. Twee dames die genieten van deze middag. Dikke glimlach op het gezicht. Agnes en Annie. Agnes, jij komt hier vaker in de derde jeugd? Ja, zeker. En bij de derde jeugd denk ik toch wel aan een advocaatje met slagroom en iedere week een bingo. Is het dit of houdt het meer in? Een etentje wel, maar bingo niet, daar hou ik zelf niet van. Dus maar als er iets is dat mij aanstaat, dat wel. En wat is er zoal te doen hier? Ja, van alles. Kaarten en bingo en sjoelen. En ja, etentjes. Maar dat doe ik ook niet hoor, ik ga kaarten. Ik heb nog een man thuis, dus ja. En die moet zelf ook eten? Ja, maar ja, dat is nou ook, hij is er ook niet bij. Want ja... Maar er zijn eigenlijk best wel heel veel activiteiten te doen. We zeggen ook net, het is allemaal mooi aan de staat. Dat ze toch voor de mensen wat doen. Terwijl dat er zo weinig is. Dus behalve gewoon gezellig hier zijn, is het ook nog een beetje sociaal contact en ook een soort mantelzorg eigenlijk ook een beetje. Klopt, samen zijn hè. Dat is het voornaamste. En ook een beetje voor elkaar zorgen. Ja, zeker. Ja, zeker. Ja. Nou, dat is fantastisch en ik hoop dat jullie hier nog lang kunnen komen. Ja. Hier lang zal het ook niet meer zijn, hè? Daar gaan we niet van uit. Zolang we er zijn we er. Zo is het maar net. Bedankt. Ik zit hier naast Ber. Ber, jij bent een trouwe bezoeker van de derde jeugd. Ja, dat ben ik ja. Al jaren, 25 jaar. Vanaf het begin begrijp ik. Ja. En dan is natuurlijk mijn eerste vraag van, wat doe je hier allemaal? Bij de mensen zijn hè. Anders zitten thuis te verpieteren, zeg ik altijd. Waar of niet? Maar onder de mensen komen, een potje biljarten, een babbeltje maken, dat is voor jou eigenlijk het naar de derde jeugd komen. Ja, juist. Ik kan dat iedereen aanraaien, maar er zijn veel mensen die krijgen er niet toe. Hè. Er zijn er, ik weet niet hoeveel van mijn leeftijd of jonger, die zijn hier niet. En die krijgen hier niet naartoe hoor. Die hebben daar een beetje een afschuw van, ik weet niet wat dat is. Maar je hebt nou een mooie oproep gedaan aan de derde jeugd, de plek waar gezellige mensen elkaar ontmoeten. Ber, bedankt. Tegenover me zit wethouder René Ruijsen, wethouder van de gemeente Hulst. René, wat is nu het belang van een ouderensoos als deze? Ja, je ziet het eigenlijk gebeuren. Het is echt heel belangrijk dat iets als dit bestaat. Mensen komen met elkaar in contact. Er zijn ontmoetingen.
worden allerlei dingen samen gedaan. En ik denk dat dat heel belangrijk is voor mensen om buiten hun huis contact te hebben met mensen, een sociaal leven op te bouwen. En het voorkomt de eenzaamheid en al die contacten die zijn zo belangrijk. Het maakt eigenlijk niet uit wat je doet. Als je maar bij elkaar bent, met elkaar in gesprek bent over de dingen van alle dag. Het is zo belangrijk om samen te zijn. Je noemde net in je toespraak de naam van deze oudere soos, de derde jeugd. Je zei, nou, ik begin ook een beetje tot de derde jeugd te behoren. Betekent dat dat we je binnenkort hier ook zien? Ik vind die betiteling, de derde jeugd, vind ik geweldig. En het heet al 25 jaar de derde jeugd. Dus dat, de mensen die toen die naam aan deze soos hebben gegeven, ja, het is voorbeeldig. Want het weerspiegelt iets. Het weerspiegelt levendigheid. Het weerspiegelt dat als je op zekere leeftijd bent, dat je niet eenzaam hoeft te zijn, dat je nog volop actief kan zijn. Als je de mogelijkheden ertoe hebt natuurlijk, wat iedereen gegund is. Het weerspiegelt zoiets moois, de derde jeugd. Ik vind het een prachtige benaming. Terwijl je dit vertelt, zie ik een glimlach op je gezicht. Je ziet het ook als een stuk positiviteit. Zo'n prachtige naam en de mensen die hier wekelijks nog bijeenkomen. Dat vind ik dus echt. Je ziet dat goed. Ik kwam hier binnen en ik zag meteen de feestelijkheid. En dat deed me direct goed. Het is echt leuk om hier te zijn. Feestelijkheid en Sint-Jan Steen is natuurlijk geen onbekende combinatie, denk ik. Nee, dat is geen onbekende combinatie. Nee. René, bedankt voor dit gesprek. Graag gedaan. ...25 jaar de derde jeugd. Het feest is nog lang niet afgelopen. Ik vermoed dat morgen in de krant staat... ...het was nog lang onrustig in Sint-Jan Steen.